van de stranden, waar ergens een bootje ook kwam. Waarom mogen zij nergens landen? Wat deden zij van in Vietnam? In een bootje van huis en haard verdreven, zwerven zij op die wijde oceaan. In een bootje steeds vechtend voor hun leven, is dan niemand met hun lot begaan. Zo blijven ze wekenlang zwerven, op zoek naar een veilige zee. Maar hoeveel zullen nog sterven, of straks nog verdrinken in zee? In een bootje van huis en haard verdreven, zwerven zij op die wijde oceaan. In een bootje steeds vechtend voor hun leven, is dan niemand met hun lot begaan? Is dan niemand